Ja, het is vrijdag 29 juli en wij zijn gearriveerd bij het Ofwasdijkpaad en wij gaan het Ofwasdijkpaad lopen. Hier vanaf het Ofwasdijk Center, dan gaat de route hier naartoe. Dit is het Ofwasdijk Center en dan gaan we de route vervolgen. Kijk, de borden zijn niet zo heel erg duidelijk te zien. Maar het is het eikeltje. Het eikeltje is het tekentje. We zijn bovenop Pen Putten Hill. Hoe hoog was die ook weer, Henk? Nou ja. Een meter of 400 hoog. En daar is Knighton. 75 meter. Ja, het weer is alweer iets omgeslagen ten opzichte van een half uurtje geleden. Maar we hebben hier natuurlijk fantastisch uitzicht over Wells. Kijk de schapen. En hier op de finish staan we even bij te blazen. Kleine beklimming weer gedaan. Paarden onderweg tegengekomen. En hier vlak voor ons grazen de koeien. Het is nu van 5. We zijn bijna aan het eind van de eerste etappe. Dan komt de finale. Je kunt nou goed zien dat we echt een stukje over die oude Ofwasdijk lopen. Kijk, die op die komen er ook aan. Ja. Ja, het valt niet mee, het is op en af. Maar het landschap is natuurlijk heel erg fascinerend. Al die heggen, schapen, enorme heuvels. Dus het is een genot om hier te lopen. We zijn onderweg op de tweede dag. En wat we zo'n beetje om de kilometer moeten doen is een staal oversteken. Nou, Fien probeert nog even het hek, maar dat lukt niet, helaas. Ik kijk even naar het eikeltje. Ja. Eikel. Zeg je dat tegen mij? Eikhoorn. Eikhoorn is het in links. Een dikke eikenboom. Een grote vandaag. Ja, en hier hebben we dus prachtige velden met graan. Hier zijn de eikenbomen. En daar volgt het pad met rechts de tweede dag. Half elf. We zitten bij de hoogte van het plaatsje Montgomery. We zien daar, kijk hier, de ruïnes van een oud kasteel. We zitten hier op de dijk. En we hebben hier prachtig uitzicht over de uitgestrekte velden van Wales. En de grenzen van Wales. Ja, dit is de route. En die vervolgen we daar naar het noorden. Hier in de lagere gedeeltes hebben we minder schapen. Maar vooral veel tarwe, gerst. En nou ja, het is bewolkt. De zon prikt er een beetje doorheen. Maar al met al is het heerlijk wandelweer. Kijk, en hier zitten Fien, Job en Henk. Gezellig in de bad over. Het is zondag 31 juli. En wij lopen hier langs een prachtig kanaal. Het is heel mooi weer. Kijk, en hier hebben we sluiswerken. Klein sluisje. Zit daar dicht. En, nou ja, dit is weer een iets andere wandeling dan de afgelopen twee dagen met veel heuvels.
Mooi vlak langs het water. De derde dag. We zijn nog steeds onderweg. En we hebben hier iets heel bijzonders, namelijk een rivier. Maar dan hebben we ook een aquaduct van het Montgomery Kanaal, wat over die rivier heen loopt. Kijk, dat kom je natuurlijk ook niet elke dag tegen. En zelfs niet in een land als Nederland, waar we toch van de weg- en waterbouw zijn, maar vooral van de waterbouw. Kijk, het aquaduct. Naar de rivier. Je zou nog kunnen voorstellen dat hier bootjes doorheen varen. Kijk, daar gaan we vinden. Het is vroeg in de morgen, 8:30. 1 augustus. En we waren hier net aangeland bij een oude steengroeve. Waar voor het eerst in dit gebied ook met explosieven gewerkt werd. En iets verderop hebben we een heel mooi uitzichtspunt. En daar gaan we even heen lopen. Ja, we zitten op een uitzichtspunt, Henk. Wat zien we hier allemaal? Het kerkje daar. Het dorpje Laniminek, waar we geslapen hebben. We zijn in 25 minuten omhoog geklommen. Dus voor je op een hele prestatie. Daarachter zien we de berg waar we gisteren langs zijn gelopen. Ja, wij lopen hier zo over de dijk richting Crick. En wat we dus hier kunnen, door de varens, het is heel grappig. En wat we dus hier in de verte zien, is het mooie. Ja, het is nog maar een klein stukje. Het oude kasteel, Crick Castle, sinds de 13e eeuw. Altijd bewoond geweest. Nou, we volgen ons pad hier door de varens. Kijk, daar gaat Henk. Dat is een rode rugzak goed te herkennen. Kijken of we Fien nog zien zo meteen. Nou, het is vandaag dinsdag, 2 augustus. Onze vijfde loopdag. En we zitten bij het aquaduct. Telfords aquaduct. Ja, Telfords aquaduct. Over de Dee Valley. Bij Langollen. En hier kunnen de bootjes doorheen varen. Wij kunnen er langs lopen. Zo, nog eens even een plaats. Nou, dit is wel bijzonder, of niet? Ja, mooi, hè? Gietijzeren brug, hè? Ja. Gietijzeren boot. Ja, op stenen. Ja, stenen bogen. Op stenen bogen. Nou ja, dit. De boog als je daar ziet. Daar komen we vandaan. Daar is een aquaduct, maar dan voor auto's. Kijk, en hier komen de speciaal voor dit kanaal gebouwde bootjes langs. Ja, dat is één. Good morning. Good morning. How are you? Morning. Ja, dat is ook een mooie vorm van vakantie. Bootje huren en door de kanalen varen. Zo'n uur langs deze hoge rotsen met steenflanken. En het grappige is, we hebben hier vlonders waar het pad overheen loopt. De schapen heeft die, hoor. Ja, overal in het gebied zitten ook schapen. Kijk. Ja, het is ook weer een heel bijzonder gedeelte. Zo'n 3 mijl voor het einde. Het is onze zesde dag. Het wordt vandaag een hele lange tip. Kijk, in een van de
Kenmerken van het Offersdijkpad zijn de zogenaamde stiles. Hekjes waar je één voor één overheen moet klimmen. Nou ja, goed. Dat kost allemaal niet echt veel moeite. En ondertussen zijn we onderweg ook weer in een heel mooie omgeving. Kijk, hier daar, die heuvel van die Masta, zijn we gisteren over naar beneden gekomen. Ja, we hebben ook soms even wat mindere stukjes weer. De regen is net eigenlijk gaan liggen, maar het waait hard hier. Het is fris. Kijk, prachtig. Alle weer moet je Snowdonia kunnen zien liggen. De hoogste berg die echt uittoort boven het landschap. En verderop zou je de zee moeten kunnen zien, de Ierse zee, waarin we morgen onze voeten hopen te planten. Ja, het is de zevende dag, de laatste dag. De straat in. Pad. Nu na 2 uur regen hebben we heel duidelijk de kust in zicht. Kijk daar de windmolens. En daar zo ook nog een windmolenpark. Nou ja, we dalen hier af naar het dorpje daar aan de overkant en dan. Ja, Offersdijkpad beëindig je eigenlijk pas echt als je met de voeten de zee ingaat. En dat gaat nou gebeuren in Presteten. Na 7 dagen, 160 kilometer. En daar komt hij dan. En mijn eigen voetjes.